zaterdag 21 en zondag 22 maart organiseert Peelkudde Schaapsdrift wederom lammetjesdagen voor jong en oud. Iedereen krijgt de kans om alles op de boerderij in IJsselstein te ontdekken. Behalve de dieren zijn er ook tal van activiteiten op de boerderij. Zoals een demo schapen drijven, is er een springkussen, kan men knutselen, schminken en zijn er verschillende marktkraampjes met diverse producten. Ook is er gelegenheid om wat te kunnen eten of drinken. Voor verdere informatie zie www.peelkuddeschaapsdrift.nl. Na een tour van 3 jaar door de Verenigde Staten is Matanya Joy Bradley terug in Nederland. Ze werd in het verleden onder meer uitgeroepen tot 3FM Serious Talent. Na een succesvolle eerste editie treedt de Nederlandse bluesartiest opnieuw op in de Mariakapel in Holthees. Het optreden staat gepland op zondag 22 maart om 3:30 's middags. Zeker de mensen die houden van bluesy-achtige muziek, bluesy country-achtige muziek, die zijn dan op de juiste plek. Vooral de mensen die weg zijn van de muziek van Amy Winehouse. Matanya Joy Bradley heeft zelfs opgetreden samen met in het voorprogramma van Amy Winehouse. Heeft ook ongeveer hetzelfde leven geleid. Met de 14e van huis weggelopen, terechtgekomen in de verkeerde kringen in Londen. Uiteindelijk door de drugs in coma geraakt. Daar vanaf gekomen. Maar onder andere doordat ze in coma geraakt is. En in die tijd hebben ze haar moeder op kunnen sporen. Moeder kwam aan het bed zitten van Matanya toen ze wakker werd. En in plaats van heel erg boos te worden, zei die moeder: Matanya, zal ik je gaan wassen op dezelfde manier als toen je baby was. En daar heeft ze een tranentrekkend mooi lied over gezongen. Wash Me Mama. We hebben Matanya hier al een keer eerder gehad. En toen ze dat lied zong, de halve kapel, de helft van het publiek deed zijn bril af om alle tranen weg te vegen. Dus een geweldig concert voor iedereen die houdt van tranentrekkende blues en country. En als mensen willen komen kijken en luisteren, waar moeten ze dan kaarten kopen? Ze kunnen reserveren bij www.mariakapel.nl. En bij Matanya is het belangrijk om redelijk van tevoren te reserveren. Want het laatste concert wat ze hier heeft gegeven, dat was een week voordat het concert begon, was dat uitverkocht. En dan hebben we heel wat mensen moeten wegsturen. Dus dat is ook een reden dat we het concert nu nog een keer herhalen. Hold my hand, don't let me go. My heart is bleeding, it's time that you should know. Wash me, mama, wash me clean. It's the rotten world that I have seen. In de weekenden van 21 en 28 maart staat toneelvereniging Comedia Leunen weer op de planken. De klucht is geschreven door Nico Torringa. De klucht speelt zich af in een huisartsenpraktijk tijdens een verbouwing. Kaarten zijn verkrijgbaar via comedia.leunen@gmail.com. Op 14 maart opent Oda Park haar deuren voor klassiek gitarist Peter Hamers. Peter geeft 3 miniconcerten van 15 minuten met muzikale werk uit de periode 1600 tot 2000. Hierbij geeft hij een korte toelichting over de betreffende periode. De 3 miniconcerten beginnen om 2, om 2:15 en om 3:30. Op zondag 22 maart verwelkomt Schouwburg Venray Boomba en zijn vriendjes. Boomba en zijn vriendjes komen opnieuw Venray verblijden met een avontuurlijke theatershow voor de allerkleinste. Kom het ontdekken, ga mee op reis met Boomba en zing en lach mee met al zijn vriendjes. Kaarten zijn verkrijgbaar via schouwburgvenray.nl. In 2015 heeft de Rooise Wissel het intrigerende stuk Van kwaad tot erger opgevoerd. Na dit succes is een nieuwe voorstelling Samenleven, vrijheid en verdraagzaamheid rondom een TBS-kliniek van start gegaan. De voorstelling onder leiding van regisseur Jos Spijkers wordt in een kliniek gespeeld door medewerkers, patiënten en omwonenden van de Rooise Wissel. Een zeer professionele voorstelling die niemand onberoerd laat. Er zijn nog kaarten beschikbaar voor een aantal voorstellingen. Het wordt dansen, feesten en beleven van vele grote muzikale hits. Beter gezegd, grote muzikale foute hits, die gewoonweg leuk en goed zijn. De Party Fout wordt op zaterdag 28 maart in Sporthal De Wetteling georganiseerd door Fout Events en is een concept van Q-Music. Heerlijk buiten zijn en meewerken aan het project Schone Maas? Dat kan op zaterdag 28 maart.
Afgelopen februari heeft het water van de Maas een aantal weken hoog gestaan en heeft veel afval aan de oevers van de Maas en in de uiterwaarden achtergelaten. Het IVN Geisteren Venray in samenwerking met Scouting Blitterswijk gaat de oevers van de Maas onder handen nemen die behoren bij de gemeente Venray. Verenigingen, groepen en inwoners zijn welkom mee te werken om een tracé langs de Maas op te schonen. Wel graag even aanmelden, verzamelen bij restaurant De Kooi in Wansum en er wordt gestart om precies 13:30.